Jeugdleeftijd was ik veel aan tv kijken en wielrennen kijken. En Eritrea is ook gewoon echt een wielrencultuur. En daardoor ben ik als jeugd echt op fiets gaan om latere leeftijd gaan op de fiets gaan zitten. De eerste wedstrijd had ik in Eritrea gefietst op de categorie nieuweling. Ja, het ging me best wel goed. Ja, toen om 15e was ik naar Nederland gekomen. En 2 jaar later was ik weer als junior gaan fietsen. Het was niet succes, maar het was wel leuk. 4 jaar later dacht ik, ja, ik was wel ooit wel goede wielrenner. Waarom ga ik niet aanpakken nu? Ik ga toch gewoon alles wel mezelf gewoon kijken hoe ver ik kom. Toen was ik 2010 teruggekomen op de fiets. En gelijk een soort bid, een kans gekregen via een continentale ploeg. Zover ben ik nu. Tussen 2000 en 2010 heb ik op de fiets gezeten. Ik had ook een aantal jaren ook niks doen gedaan, helemaal niks doen. Mezelf te stressen wegens verblijfsvergunning gebrek. Eigenlijk was gewoon vanaf 2000 tot 2010 was gewoon een beetje verloren jaren. Ook natuurlijk, je kan ook bekijken als ervaren jaren. Heel veel tegenslagen. En daardoor misschien zit ik er nu sterker in mijn schoenen. Nadat ik gestopt was met wielrennen, had ik geen doelen. Had ik nergens waar ik mezelf kan bezighouden. Dat zijn moeilijk. Geen verblijfsvergunning, je kan het niet werken. Je kan het niet studeren. Dat is wel best enorm. Ja, ik noem het gewoon echt tegenslagen deze tijd. Ik had in 2000 Acht had ik een verblijfsvergunning gekregen. Toen mocht ik werken. En toen dacht ik, ja, weet je, ik ga nu werken, sparen en kijken naar of ik kan nog wielrennen. En had ik gewerkt, in de keuken gewerkt, schoonmaken gewerkt en op Schiphol gewerkt en geld gespaard. En vervolgens heb ik een fiets gekocht en dan een auto en begon ik gewoon wedstrijden te doen. Toen ik startte in 2010 was het is mijn eerste doel was gewoon om prof te worden. Ik wil gewoon prof worden en ik wil gewoon echt gewoon ergens gewoon een grote ploeg gaan rijden en een wedstrijd winnen. Dat was echt mijn eerste doel. En vervolgens was natuurlijk enorm gekeken naar de Tour ooit te gaan rijden of de Giro of de Parijs-Roubaix alles mijn beste gedaan. Ik had het niet echt een geluk. Maar toch, ja, ik heb wel gewoon het maximaal wat ik kan halen, heb ik wel gehaald. Ik ben wel tevreden. Ja, ik was als een Paralympiër in 2016 mocht ik voor Nederland uitkomen in Rio de Janeiro. De tijdrit ging niet helemaal goed. Vierde geworden. Op 5 seconden achter de Braziliaan. Dat doet echt zuur. En helemaal teleurgesteld naar de wegwedstrijd toegegaan. Wegwedstrijd was begin was het, ja, het was gewoon de finale 20 kilometer was ik gevallen. En toen was ik weer teruggekomen bij een kopgroep van 6 man. Vervolgens had ik gelijk de demarrage gericht en ik kreeg 30 seconden voorsprong. Echt op weg naar de goud. Zat ik echt te dromen, te zweven. Ik ga nu pakken. Onverwacht na 8 kilometer voor de finish kom ik gewoon de Australiërs en de Oekraïner terug. Ja, dat was gewoon. Toen was ik wel echt helemaal. Ik was wel helemaal echt kapot gegaan. Echt, ik dacht, Jezus, hoe kan dat dit? Echt, dit is niet te geloven. En geen geloof meer. En ik was gewoon machteloos eigenlijk. En
ja, 6 kilometer voor de finish rijden die twee weg van mij. En vervolgens moet ik achtervolgen. En dan kwamen ze nog 3 man achter mij. Toen was ik alweer brons kwijt. Ja, dat was gewoon spannend, 20 kilometer. Echt heel veel meegemaakt, heel veel pijn geleden. En totdat ik 3 kilometer voor de finish, van die 3 man die wegrijdt, en sluit ik bij die 2 kopmannen. En was ik ook blij voor mijn brons. En absoluut blij voor mijn brons, want ik heb gewoon 20 kilometer echt pijn geleden. En fysiek gezien en mentaal gezien. Kapot gegaan en uiteindelijk tevreden met mijn brons, op weg naar mijn brons. En die twee, die Australië en de Oekraïne, vielen ze echt 100 meter voor mijn neus. En vlak voor de finishlijn. En toen schrok ik gewoon van dat gebeurtenis. En ik dacht, Jezus, ik ga toch nu gewoon rijden. En ik rijd alles op alles voor de goud. En ja, natuurlijk, soms moet je geluk hebben. En dat had ik ook het geluk gewoon gehad. En ja, dat is een heel mooie overwinning. En ja, dat is voor mijn leven geschreven. De komende periode ga ik op trainingskamp, op hoogtestage. Voor een ruime maand. En ja, dan ga ik de eerste maand van januari ga ik op de baan voor de wereldkampioenschap baan in Canada rijden. Ik ga richting Tokio nog beter presteren dan een gouden medaille. Ja, voor deze doel is NL Training die achter mij staat met combinatie Beat Cycling Club. Ja, die staan ze achter mij aan en ik ga nu een mooi jaar van maken. En ik hoop dat ik minimaal 2 goud ga winnen.